Vanaf 14 maart mag je weer naar de stembus. Maar ja, waar moet je op gaan stemmen? Welke partij heeft een visie waarvan je denkt, ja, die sluit wel aan bij die van mij? Nou, dat hebben ze allemaal op het witte doek mogen schilderen of tekenen. En Jan-Willem, jij hebt daar eigenlijk op toegezien. Hoe hebben ze het eigenlijk gedaan vandaag? Nou, ik vind het heel erg verrassend dat ze in zo'n korte periode zoveel creaties kunnen maken. En dat er elke keer wat anders uitkomt. Dus je bent al met al tevreden? Ik ben tevreden. En dit waren de schilderijen van de gemeente Veren. Ik ben Adrie Roelsen van de lokale partij Dorpsbelangen en Toerisme Veren. Wij willen als DTV ervoor zorgen dat er voldoende zangt is op de stranden, want zonder zangt geen klank. Wij willen grootschalige duurzame energie opwekken op Neeltje Jangs. Wij willen voldoende investeren in de binnen- en buitensport, alsmede in de speeltuinen. En we willen fors investeren in nieuwe duurzame scholen en goed onderwijs. Mijn naam is René Molenaar. Ik ben lijsttrekker van de ChristenUnie in Veren. Wij willen dat er in alle kernen van de gemeente Veren 15 huizen gebouwd worden. Zowel in de kern als erbuiten. We denken aan sociale huurwoningen voor starters en statushouders. Maar ook koopwoningen. De mensen die een koopwoning willen gaan bouwen, die krijgen de grond van de gemeente gratis. En als die huizen later verkocht worden, moeten ze afrekenen met de gemeente wat de grond betreft. En ook voor ouderen gaan we bouwen. De bestaande huizen gaan we verduurzamen. Dat betekent dat er een coach beschikbaar is van de gemeente om de mensen te helpen bij de juiste keuzes. En als de mensen als ze de opdracht hebben uitgevoerd, dan krijgen ze van de gemeente ook nog eens €4.000. En dat is dan meteen ook het einde van energiearmoede. Ik ben Pieter Wisse van CDA Veren. Veren is een prachtige gemeente. Dat moeten we zo houden. Het CDA gaat zich inzetten voor sportverenigingen en voor muziekverenigingen, voor speeltuinen, voor musea en scholen. Dat is niet alleen belangrijk voor de toekomst van onze kinderen, maar voor ons allemaal. Omdat het prachtige ontmoetingsplaatsen zijn. Het CDA gaat zich inzetten voor betaalbare woningen, voor jong en oud. We werken aan een duurzame wereld. En we zijn zorgzaam voor elkaar, maar ook voor de omgeving. Waar we zelf graag wonen en waar onze gasten graag komen. Samen voor jouw toekomst. Stem CDA. Patrick Sins, Hart voor Veren. Als Hart voor Veren gaan wij het echt anders doen binnen de gemeente Veren. En dat betekent dat wij het samen gaan doen. Samen is voor ons een hele belangrijke. En dat doen we ook. Onze organisatiestructuur is daarop ingericht. De Denktank voor ons een hele belangrijke. Dat is hoe onze organisatiestructuur is ingericht. De Denktank, daar zitten inwoners in, ondernemers in, van allerlei mensen die ook nog een bepaalde expertise hebben. Stads- en dorpherstel, belangrijk om te doen. Financieel, dat moet zeker anders. Parkeren, afvalstoffenheffing, toeristenbelasting, dat moet gewoon genormaliseerd worden. Skatebaan voor de jeugd. Niet alleen een skatebaan, maar uiteindelijk moeten we de jeugd de ruimte geven. Ook woonruimte, want dat is een hele belangrijke. Anders gaan ze weg uit onze gemeente. En als laatste de ondernemers. Kwalitatief ondernemen. Dat is waar we voor staan binnen de gemeente Veren. Ik ben Mario Ostee, fractievoorzitter en lijsttrekker voor de lokale VVD in Veren. Dit is de binnenkant van het gemeentehuis. Dit is de rest van de gemeente. In het gemeentehuis zien wij graag een evenwichtig en een stabiel bestuur, een sterk bestuur met daadkrachtige beslissingen en een bestuur wat zuinig is op de financiën van de gemeente Veren. Verder zetten wij in als VVD op huizenbouw, woningen zijn nodig, snelheid moeten we daarmee maken. We willen ruimte voor onze agrarische bedrijven, een windmolen, wel een kleine, kan erbij op het erf, ruimte voor de natuur, voor de biodiversiteit. Het strand, heel belangrijk voor onze toeristen, voor onze inwoners en de mensen, het allerbelangrijkste. Dit is waar de VVD Veren haar aandacht aan wil besteden. Mijn naam is Jacco van Maldegem, lijsttrekker D66 Veren. D66 Veren wil in Veren huizen bouwen. Huizen die betaalbaar zijn, zodat onze jongeren een kans krijgen om een eigen stekje te vinden in onze mooie gemeente. Wij willen ook dat Veren mooi blijft. Want precies dat is het aspect dat heel veel toeristen trekt naar Veren. En daar zijn wij trots op. En zijn we voorzichtig mee. Vandaar de bomen op het schilderij. Daarnaast ziet u ook heel veel is-tekentjes, gelijktekentjes. Die staan voor kansengelijkheid. En dat is precies wat D66 wil. D66 is de partij van de gratis kinderopvang. Maar we willen dat doortrekken. Alle kinderen in Veren, of ze nou uit een rijk gezin komen of een arm gezin,
hebben recht op dezelfde kansen in het leven. Daarnaast ziet u een luisterend oor en een megafoon op mijn schilderij. Dat luisterend oor staat er uiteraard voor dat D66 luistert naar wat inwoners bezighoudt. En een megafoon staat ervoor dat wij een nieuw geluid gaan brengen. Want het is tijd voor meer D66 in de gemeente Veere. Ik hoop op uw stem. Ik ben Jaap Melsen van de SGP in Veere. Sporten is gezond. We stralen in Veere een warm welkom uit. De SGP die gaat voor zondagsrust. God heeft de zondag gegeven. Daar zijn we heel blij mee. Windmolens zetten we op de juiste plek neer. Zonnepanelen alleen op daken. De zorg, dat heeft bij ons een warm hart. De boeren zijn de beste onderhouders van het landschap. We gaan proactief om met inwoners en met ondernemers. We nodigen ze uit op het gemeentehuis. We bouwen woningen, inclusief een zomerhuis, wat permanent wonen mogelijk maakt. Ik ben Chris Maas, ik ben lijsttrekker en kandidaat-wethouder voor de Partij van de Arbeid GroenLinks Veere. In het midden staan mensen en dat zijn onze inwoners die elkaar opzoeken. En Partij van de Arbeid GroenLinks staat voor samenwerken, respect en verbondenheid. En voor een ongeschonden strand. Strand is van iedereen. En voor het herstel van de balans tussen leefbaarheid en toerisme door onder meer veel woningen te bouwen, betaalbare woningen. Meer bomen en groen om de gevolgen van de klimaatverandering op te vangen. En je krijgt er gelukkiger inwoners van. Mooie voorzieningen voor jong en oud. En we gaan voor de fiets in plaats van voor de auto. Tot zover de creatieve uitspattingen van de gemeente Veere. Op onze website omroepzeeland.nl kun je ze allemaal nog eens rustig bekijken. En veel succes met kiezen.